Niels Kerstholt en Shinky Knecht binnen de favorieten op dit NK. Na de 1 gaat Knecht on kop met een eerste en een tweede plak. En Kerstholt volgt op 8 punten. En dit is Daan Breusma, die orenfries die het een wat minder weekend draait, maar heel dit correct naast het podium. Maar wat is er mogelijk op de 1000 meter? De hele kernploeg zit in die finale van die 1000 meter. En Knecht is favoriet op deze afstand. Maar Kerstholt, dat is een man die echt een soort snelheid had in het verliezen. En die neemt hier de leading vlak voor tijd. En het is Knecht op het tweede plak. Binnen terug bij Freek van der Wart. En dan is het goud voor Kerstholt en zilver voor Knecht. En dat betekent dat na 3 afstanden Niels Kerstholt leader is op dit NK. En Knecht, die gaat voort naar de materiaalman, want er is iets mis. Ja, dat is gewoon wel kut. Die redens, ik ben bij bot. Het is wel van redelijke kwaliteit, maar het is gewoon net skin. En ja, dat is gewoon jammer. En soms kan je samen nog een keer op bot wijzen en dan kan je moeilijk snelheid maken en dat hikken. Dat is dan heel jammer. En dan moet het dus barren op de beslissende 3000 meter superfinale. Knecht met een achterstand goedmaatje van 5 punten op Niels Kerstholt. En Kerstholt, dat is 4-voudig nationaal kampioen. En die wil heel graag die 5e titel pakken. Maar de bad wat aardigs, want er is 1 junior in deze finale. En dat is Itzhak de Laat. Hij komt van Trias Ljouwert en die denkt, ik wacht je net op hem, ik ga vast voort. En die zal die hele kernploeg voor in het begin een complete ronde lappen. Ik wist, de jongens ze keken vooral naar elkaar. En ik was eigenlijk voor hun klassement niet zo'n grote concurrent. En gewoon voor gaan. Wat ik zeg, gewoon, je moet gewoon het lef hebben en dan gewoon voor gaan. En eens kijken waar het uitkomt. En het ging heel goed. Ze letten dus minder op mij en dan heb ik daar heel veel massa mee. Dat was alleen maar in mijn voordeel. Dus ik wist, als iemand ooit 4 punten pakt als Niels, dan had ik dan 12 weer en Niels 3, dan is het goed. Dan hoefde de druk net meer op mij dat ik echt moest winnen. En dat is mooi. En Itzhak, dat maakt het echt mooi dat zijn jonkie dat dan doet. Ja, vind ik mooi. Het verschil blijft dus 5 punten tussen Knecht en Kerstholt. En in de laatste 2 ronden maakt Shinky Knecht voorblijven op Kerstholt om nationaal kampioen te worden. Want de nummer 2 krijgt 21 punten, de nummer 3 het tredje. En dat is 8 verschil, dat zou krijgt genoeg wezen. Maar Shinky Knecht op de laatste meters is dit seizoen net te horen en pakt hier zijn eerste nationale titel. Ik denk ook nou heel ergens op het laatste moment bij Daan binnen terugspringen. Dan moet Niels een ronde of een bocht wachten voordat hij de del kan. En dan kan ik eerst even proberen een paar stappen verder rijden en dan moet hij eerst nog met gat tegen rijden. En dat ging ik ongeveer zo en daar ben ik wel blij mee. De felicitaties van Kerstholt. En het is Knecht die het nog even een schouderklopje houdt aan Itzhak de Laat die hier wint. En dan het klapstuk van de midje, de ploegenachtervolging. Deze keer net met het nationale team, maar met clubteams. Knecht en Breusma zitten in het team van Tialf. En het binnen Niels Kerstholt en Freek van der Wart die in het team Zuid-Holland zitten. Die beide ploegen die rennen eruit. Die streek voor op Tialf B en op Jaap Eden. En dan is de vraag wat het langst volhouden kan. Maar dan een oeh uit het publiek, want daar is de pechvogel van het weekend. Daan Breusma, hij gaat onderuit. Ik ga op mijn linker, maar hij zit er niet gevet. Ik val echt bijna nooit. In relay zie ik net, maar gewoon eigenlijk bijna nooit. Maar dat komt er nou ook nog wel bij. Het is net mijn weekend. Zo wint Kerstholt met Zuid-Holland goud op de aanlossing. En het Nederlands team zit op dit stuitel weer in Moskou voor de Wereldbeker. En hoe ziet dit seizoen dan er nog uit? Nou, dan heb ik het erop in Dresden, in Duitsland en dan 3 weekjes niks en dan hebben we nog een WK in Sheffield en dan zit het seizoen erop. Kun je die vorm nog zo lang volhouden, denkst? Nou ja, ik hoop dat het vorm alleen maar beter wordt.